Voor mij is het natuurlijk super leuk om zo lang, we zitten hier een dikke week, om zo lang in mijn eigen plak in Friesland te wezen. Dus ik vind het zalig, ik vind het een heerlijke combinatie. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ik ben van Snits en mijn ouders zijn hier nou in Driels, net 4 van jaren. En je komt hier net zo vaak. Het is heel toevallig dat zij hier repeteren. En dat is gewoon een traditie die ze heel heeg houden. En frisse lucht, het is hier mooi en dat is natuurlijk heel bevorderlijk voor het resultaat van de repetities. Die week is heel hard nodig, want we moeten echt heel hard werken om te zorgen dat we dat moeilijke programma toch heel goed uit kunnen voeren. En dat lukt. Dat lukt. En dat lukt juist doordat we op een afgelegen plek zitten waar we geen afleiding hebben. En als je eventjes pauze hebt door de frisse lucht, dan kun je eventjes ontspannen en dan kom je helemaal bij. En nou, dat is heel erg fijn. Keurig, keurig. Wat merk je van het feit dat Harmen Fries is? Wanneer merk je dat? Nou, vooral als die echt heel bevlogen in de muziek gaat. Want dan merk je het gewoon echt aan zijn taalgebruik. Dat hij gewoon echt een paar Friese woorden er doorheen knalt. Ja, hij is heel erg down to earth en gewoon no nonsense. En ik heb het gevoel dat dat misschien meer is dan elders in het land. Dus,